Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de WK Sunfish World. We beginnen onze uitzending met Bart Heiland die meer details geeft over het huursubsidiesverordening tijdens de openbare vergadering van het Eilandsraad Bonaire. De verhuursubsidieverordening Bonaire is eigenlijk inderdaad een bijzondere subsidieverordening die het mogelijk maakt om sociale verhuurders zoals de FCB in staat te stellen haar doelstelling te bereiken en huisvesting te verlenen aan degenen die hierin niet zelfstandig in kunnen voorzien. Ook in dit geval is in samenwerking met de FCB en BZK een nieuwe ontwerp-eilandsverordening gemaakt. In die eilandsverordening worden een aantal zaken geregeld. Onder andere welke werkzaamheden een sociale verhuurder moet verrichten om in aanmerking te komen voor een verhuursubsidie. Overigens ook andere sociale verhuurders, maar goed, ze zijn er niet, die zouden in aanmerking kunnen komen voor de verhuursubsidie. Zo uit het hoofd moeten ze dan minimaal 50 woningen verhuren. De eilandsverordening geeft verder de bevoegdheid aan het bestuurscollege om voorwaarden te verbinden aan de verhuursubsidie. Dus in de beschikking waarin de subsidie verleend wordt, kunnen ze voorwaarden verbinden. De Eilandsraad krijgt op basis van de eilandsverordening de bevoegdheid om op een bepaalde datum, voor een bepaalde datum, bij het vaststellen van de begroting van het openbaar lichaam een subsidieplafond in te stellen. Dus uw raad kan gewoon zeggen van nou, zoveel miljoen of zoveel ton of zoveel, dat is het maximum. Verder mag het bestuurscollege dan niet gaan. De eilandsverordening geeft de procedure van de aanvraag en welke informatie de FCB of de verhuurder dan allemaal moet verstrekken. Dat geeft ook nog de wijze waarop de besluitvorming door het bestuurscollege moet plaatsvinden. Het regelt de periode waarvoor de subsidie wordt toegekend. En dat de subsidie per woning, per maand wordt bepaald aan de hand van het verschil tussen de maximale huurprijs en de maximale vraagprijs per maand krachtens een huurinkomstentabel. Dat is de tabel die bij de bijlage zit. En voor de rest regelt het nog eisen aan het toekenningsbesluit. Waar moet de beschikking aan voldoen? De eilandsverordening geeft gronden voor intrekking, dan wel het opschort of het terugvorderen van de verhuursubsidie. Het geeft ook de gronden voor de weigering van de verhuursubsidie. En het geeft ook voorwaarden waaraan degene die de subsidie ontvangt verantwoording aflegt. En het regelt de toezicht op de besteding. En vervolgens wordt eigenlijk de volkshuisvestingverordening die al bestaat en die eigenlijk nooit is uitgevoerd, moet ik er wel even bij zeggen, die wordt ingetrokken op 1 artikel na. Ja, dat was eigenlijk, het is een vrij administratieve verordening eigenlijk. De oude gevangenis in de stad wordt in de maand oktober gesloopt. NOS-TV heeft het volgende. De aanbestedingsprocedure voor de sloop van de oude gevangenis is uitgezet tot maandag 10 september. In het bestek staat aangegeven dat de sloopwerkzaamheden starten in oktober en houden onder andere het volgende in. De muur aan de zijde van de J.A. Abraham Boulevard en het gedeelte achter het postkantoor zal volledig worden weggehaald. De muur aan de zijde van bewoning wordt verlaagd naar 1,80 meter. De muur aan de zijde van de politie wordt verlaagd naar 2,70 meter. Het gebouw van de gevangenis zal volledig worden weggehaald. Er wordt een muur van 2,70 meter teruggeplaatst. Het gedeeltelijk verwijderen en verlagen van de muren zal enige overlast geven, onder andere in de vorm van zwaar vrachtverkeer. Er zal op worden toegezien de overlast tot een minimum te beperken. De wereldkampioenschap in Sunfish World gaat goed van start, maar wegens de hittegolf is het bijna windstil op het water. Team Bonaire vertelt meer. Gisteren had ik een 6e en een 7e plek gevaren, dus ik ben wel tevreden.
Eergisteren ging het wat minder goed. Was te vroeg gestart, dus ik werd gedisqualificeerd 2 keer. Dus ja, vandaag hoop ik dat het beter gaat. Voor een beetje wind, laten we hopen. En ja. De wind was een probleem deze dagen? Nee, het was net goed. Hij was wel steeds aan het draaien, maar het was goed, ja. Bas, ik hoop dat alles goed met jou vandaag gaat. Dank u wel. Best oké. Ik had mezelf ingeschat rond de 50ste plek en ik sta nu 43ste. Dus ik ben nog optimistisch. Dat gaat goed. Wat is het probleem dat jullie nu krijgen op zee? Wat wij vandaag gaan krijgen is vooral de wind, die erg zwak is en veranderlijk. Voor Bonaire, ja, je kent het, normaal gesproken waait het hier behoorlijk door. En vandaag is er vrijwel niks. En daar zijn we, ja, zeker als team Bonaire en ik zelf ook, wij houden van wat meer wind. En daar zijn we wat beter voor. Dus je ziet nu ook in de resultaten, de eerste dag hadden we wind. Dan zag je de Bonaireanen vrij hoog staan en nu is ze langzaam wegzakken met de wind die ook wegzakt. Dus ik hoop stiekem dat het vandaag beter gaat dan verwacht, maar ik heb mijn twijfels. De jonge knullen uit Peru en uit Ecuador en wat heb ik nog niet gezien, Guatemala, die zijn zo goed met licht weer. Daar hebben we gewoon, ja, het is voor ons kansloos. Kansloos is niet het goede woord, maar moeilijk. Laten we daarop houden, een uitdaging. Is dit jouw eerste wereldkampioen? Nee, ik heb ook meegedaan in Cartagena. Ook 3 jaar geleden uit mijn hoofd even. Dat was een bijzondere ervaring. Ook slechte weersomstandigheden voor ons, weinig wind. Maar imposant, veel deelnemers, veel boten op het water, goede sfeer. Erg competitief en ook verrassend hoe snel de jongens varen met geen wind. En één ding is ook heel belangrijk, is jouw start. Hoe gaat het? De start is niet mijn talent. Daar zit nog ruimte voor verbetering. Ik moet het hebben van de snelheid en van de wind. Dan kom ik vooruit en anders heb ik een probleem. Ik moet zeggen dat degenen die ons hebben opgeleid, wij zijn dus van Bonaire een paar maanden geleden begonnen. En degenen die ons hebben opgeleid, Sipke en Tom, die hebben ons echt niet in de diepe gegooid, maar we kunnen echt meekomen. Dat is hartstikke leuk. Allereerste keer op een Sunfish, allereerste keer. Ze hebben misschien 10 uur meegevaren met allemaal trainen en overstag gaan en tekst maken. Ja, die andere mensen zijn een beetje professioneel. Wij zijn natuurlijk, wij doen het zoveel mogelijk ons best. Amateuristisch zoveel mogelijk ons best. Nou, en we doen het best goed. We worden geen 30ste, maar wel 50ste. De start, is dat een groot probleem? Nee, de start is hartstikke leuk. Doen ze ook echt supergoed afblazen op tijd. Goed organiseren, veilig. Doen ze echt heel erg goed. Ja, die startcommissie ook een grote pluim. Zal je meer keren meedoen? Dat weet ik niet. Ik weet niet of ik naar Honduras zou vliegen om daar mee te doen. Het is echt een thuiswedstrijd. Vinden jullie dat ze eerlijk varen op het water? Iedereen vaart volgens de regels. Kan niet anders ook. Word er gelijk afgeblazen. Ik was 1 seconde te vroeg eergisteren en ik werd gelijk 70ste. Nee, er zitten geen hiaten in of zo. Het wordt allemaal heel eerlijk gedaan volgens de regels. De wind gaat shiften, de wind gaat draaien, wordt hij afgeblazen. Perfect. Het Open WK Sunfish nadert zijn ontknoping. Op de derde wedstrijddag gingen de 65 topzeilers weer 2 keer met elkaar de competitie aan. Nu 9 races tekent zich een duidelijke kopgroep af, waarin diverse nationaliteiten vertegenwoordigd zijn. Bonaire is known as a island that always used to promote, but also the people live a very sustainable way on Bonaire. We used to be called as a green island, but 2 years ago we created a new master plan for Bonaire to develop Bonaire as a first blue destination in the Caribbean, actually even in the world. That means that the people of Bonaire will be using the development of Bonaire more, the ocean resources, but synergizing the development using the ocean resources, but also resources on the sea
with the people and also the culture of Bonaire. We took a motion in Parliament that we are promoting and actually banning also the use of plastic, but also we would like to ban the use of toxic sunscreen. I did hear that in this event we are using sunscreen that's not doesn't have oxybenzone, which is a good thing. Also, I hear a lot of other materials that is being used in a sustainable way. All right, so it feels like a long time ago. This was Monday morning. Race 1, winner, Guatemala, David Hernandez. Guatemala, Diego Silvestre. You won't believe this. Race 3, Guatemala, David Hernandez. USA, Eugene Smith. Race 5, Colombia, Simon Gomez Ortiz. Race 6, Curaçao. That feels like home. Derek Bongerts. Alonso Colantes. Race 8, USA, Eugene Smith. De wedstrijden zijn afgelopen maandag begonnen. Toen hebben we 4 races kunnen varen. Gisteren 3 en vandaag 2. Dus we zijn nu na 9 races zijn we al een heel eind op weg. Er staan er 12 gepland. Morgen is een rustdag. Dan hebben we een heel leuk programma, daar vertel ik zo meteen wat over. En dan vrijdag worden er nog 3 races gezeild. En dan wordt de einduitslag bekendgemaakt wie de nieuwe wereldkampioen is. Sunfish zeilen in de open categorie. De prijsuitreiking die we gehad hebben heeft duidelijk een beetje Zuid-Amerikaans tintje. We hebben veel prijswinnaars uit Peru en uit Guatemala. Die zijn heel sterk, dat was ook onze verwachting. We hebben een Amerikaan, die heeft een keer de race gewonnen. En we hebben ook een jongen uit Curaçao, dus daar zijn we natuurlijk trots op. Ons buureilandje. Dus die heeft ook een eerste prijs in ontvangst mogen nemen. Morgen hebben de zeilers even een rustdag, zoals ik al zei. Dan hebben we een leuk middagprogramma voor ze. Dan nemen we de hele groep mee naar Sorbonne. En dan mogen ze lekker gaan windsurfen en gaan kajakken en gaan paddleboarden. Kunnen ze gewoon lekker even relaxen. De families gaan mee, de coaches. Het is gewoon even gezellig. Vinden ze ook allemaal hartstikke leuk. Zijn ze allemaal naar echt aan het uitkijken. Want de meesten zijn het resort al niet af geweest. Die slapen hier, ze racen, ze douchen, ze eten hier en dan gaan we weer slapen. Dus ze zijn heel blij dat ze morgen op stap mogen. Dus dat wordt gewoon helemaal gezellig. En dan nogmaals vrijdag nog 1 dag racen en dan doen we 's avonds de Final Award Ceremony. Wij gaan in de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. We spreken met Elizabeth Vos over de tweede week van de wereldkampioenschappen Sunfish Worlds. Na de eerste week, dat zijn echt de open wereldkampioenschappen, dan begint eigenlijk het programma weer opnieuw. Dan gaan we op zaterdag de volgende groep deelnemers in laten schrijven. Dat zijn de junioren tot en met 18 en de masters. En dat gaat in leeftijdsgroepen 40 plus, 50 plus, 60 plus en zelfs 70 plus. Die kunnen zich dan komen inschrijven. Ik bedoel, ze hebben ingeschreven, maar dan komen ze zich melden. Dan krijgen zij al hun spullen. En die gaan zondagmiddag
En dan hebben we het over zondagmiddag de 22e september. Gaan ze hun practice race doen. En die is dan om 3 uur 's middags. Ook weer gevolgd door de Skippers Meeting. En dan weer een officiële opening. Speciaal voor de Youth en de Masters. En hun racedagen zijn 23, 24 en 25 september. Dus dat is maandag, dinsdag en woensdag. Dus de tweede week is het programma wat korter. En op woensdagmiddag zijn er dan 9 races gevaren. En daarna worden de nieuwe wereldkampioenen bekendgemaakt. Elisabeth, één ding, misschien begrijp ik het niet, maar iedereen die krijgt een boot van de organisatie om ermee te varen? Laser Performance en McLaren, die stellen de boten beschikbaar. Een boot maakt heel veel uit. Je zeilt in één boot lang niet zo hard als in een andere boot. Dus om dat ongelijk weg te halen bij de wereldkampioenschappen, zorgt de organisatie voor de boten. Dus die zijn beschikbaar gesteld door McLaren en Laser Performance. Die zijn hier in 4 containers naartoe geshipped. Dat zijn 72 gloednieuwe Sunfishes. Die worden, als jullie dat al eerder gezien hebben, die worden nu klaargezet op de landtong. En elke deelnemer krijgt zijn eigen boot. Die boten worden genummerd. Dat is hetzelfde als hun zeilnummer. Dus dat is gewoon zeg maar 1 setup. En de deelnemer weet precies welke boot van hem is of van haar. En je mag er zelf een paar dingetjes aan veranderen zoals jij het liefste hebben wil. Maar er zijn hele strakke regels. Want je mag bijvoorbeeld niet dat zwaard eruit halen en je eigen zwaard erin zetten. Of dat zeil niet gebruiken, maar een zeil gebruiken van je eigen sponsor of zo. Dat mag allemaal niet. Het zijn strenge regels, zeg maar. Maar basically vaar je allemaal in dezelfde boot. Dus het gaat eigenlijk echt om je eigen zeilcapaciteit om te bepalen hoe goed je het doet in de wereldkampioenschappen. Team Bonaire doet het fantastisch. Die zijn heel erg hard aan het trainen geweest, aan het voorbereiden geweest. We hebben nu op dit moment in de eerste week, dus de Open Wereldkampioenschap, hebben we 13 deelnemers. En daar zitten ook al een aantal jeugdzeilers bij. Want open is open, daar kun je dus, dat maakt de leeftijd dus niet uit. En dan in de tweede week hebben we op dit moment 4 junioren. En uit mijn hoofd 9 masters die mee gaan zeilen. Dus we hebben echt een hele leuke groep. En dat is ook waar we natuurlijk graag willen dat er zoveel mogelijk mensen komen aanmoedigen. Om Team Bonaire te steunen in deze wereldkampioenschappen. Het is een uniek evenement nogmaals. Voor de meeste zeilers in het Bonaire team ook de eerste keer dat ze meedoen met de wereldkampioenschap. We hebben echt een harde kern aangevoerd door Sipke en Yellowman. Nou, die zijn al ik hoorde Yellow is al bij 14 wereldkampioenschappen geweest. Dus dat zijn echt onze ervaren mensen. Maar er zijn ook met name bij de junioren zeilers, die hebben dat nog nooit meegemaakt. Dus het is allemaal heel erg spannend. Maar ze zijn goed voorbereid en we steunen ze natuurlijk met ons allen. Dus waar ze maar hulp nodig hebben, dat gaat allemaal goed komen. En we hopen dat ze het fantastisch gaan doen. Frank Bom, de organisator van Duo Extreme, verheugt zich weer op de 10e editie. De stichting Extreme Sports Bonaire, ik moet het goed zeggen, en wordt gesponsord, de hoofdsponsor is Brandaris. Dat gaan we doen op de 29e en dan gaan we weer met, ik denk zo'n 100 man rond het eiland fietsen. We doen het op mountainbikes en we fietsen eigenlijk alleen maar door de Knoek, voor het grootste gedeelte. We gaan bijna het hele eiland rond. Dat wil zeggen dat we niet alle 2 de uiterste punten hebben, maar we gaan wel naar Airport en we komen wel in Rincon. Dus het is een behoorlijke afstand. En we hebben dan 2 categorieën die je kunt mountainbiken. En je doet het altijd met z'n tweeën. 2 categorieën betekent 50 kilometer of 70 kilometer. En met z'n tweeën, dat betekent dat je samen met een partner de race voltooit. Dus je moet ook samen over de finish komen, wil je de wedstrijd echt uitrijden. We hebben mensen uit Amerika, we hebben mensen uit Nederland, we hebben mensen uit Aruba, uit Sint Maarten niet dit keer denk ik, maar Curaçao komen er ook heel veel. En de grootste komen eigenlijk uit Curaçao vandaan, de grootste groep. Voor de rest heeft Bonaire ook wel behoorlijk wat aantal deelnemers. We zijn natuurlijk een klein eiland, maar het mountainbiken gaat er redelijk hier dus. Ja, je kan natuurlijk altijd meedoen. Dat is gewoon je aanmelden op vrijdag en zaterdag voor de race om 5 uur bij Karelsbar of bij Eden Beach.
En voor het kijken kan je natuurlijk altijd ergens langs de route staan. Als je de route wilt weten, op ons Facebook en onze website van de Extreme Sports Bonaire, daar staat de route. En ja, je kun je altijd kijken. De start en de finish zijn bij Eden Beach. We starten om 6:30 en de eerste zullen zo'n 2,5 uur later binnenkomen. En de eerste van de 70 kilometers zullen 3 uur later binnenkomen. En ja, je kan er altijd naartoe komen om te kijken natuurlijk. In principe kan iedereen deelnemen. Je moet natuurlijk wel kunnen fietsen, dat is het meest belangrijke. Want we gaan ook door de knoek, maar we hebben ook wat steile paadjes die omhoog of naar beneden gaan. We hebben hele smalle paadjes, dus je moet wel een beetje op een mountainbike gewend zijn. En voor de rest, om snelheid gaat het niet. Als je gewoon wil fietsen met je partner en je wil gewoon rondrijden, ga rustig je gang. Het enige wat we verplichten, dat is dat men een helm op moet. En dat is voor de veiligheid. En niet alleen wij verplichten dat, maar ook de vergunning verplicht dat. Dus je moet een helm op, dat is eigenlijk de enige verplichting. Ten eerste is het parcours iets makkelijker begaanbaar, maar op sommige gedeelten is het zand zo los geworden dat je eigenlijk over het strand fietst, zal ik maar zeggen. Vooral aan de achterkant bij Bolivia is dat zo. Daar moet je wel oppassen, want dan kan je natuurlijk slippen met je fiets. Maar de hitte, dat is wel heel bijzonder. We zijn deze dagen nu aan het trainen om die Duo Extreme. En ik moet zeggen, we redden het niet zonder extra water of extra sportdrank mee te nemen. En met de race hebben we ook wel waterstops ingebracht, of tenminste ingebracht, die hebben we er normaal al in zitten. De waterstop die zorgt ervoor dat je koud water of koud sportdrank tot je kan nemen en met je mee kan nemen, zodat je van de ene post naar de andere post kunt gaan. Dat heb je ook echt wel nodig. Je moet dat niet onderschatten, want een heatstroke heb je zo opgelopen in deze dagen. Bewoners van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba krijgen in 2020 meer te besteden, betere infrastructuur en een sterker bestuur. Voor de ABC Allen komt praktisch hulp vanwege de crisis in buurland Venezuela, Caribisch Netwerk. Makkelijker aan het werk kunnen komen. En ook in Caribisch Nederland verbeteren we de koopkracht en de infrastructuur en versterken we het bestuur. De regering realiseert zich terdege dat niet elk vraagstuk met een financiële injectie meteen is. Door de politieke en humanitaire crisis in Venezuela wordt ook het Caribisch deel van het Koninkrijk geconfronteerd met de dreiging van grootschalige migratie en de economische gevolgen daarvan. Er is vanuit Nederland praktische hulp en bijstand beschikbaar. Leden van de Staten-Generaal. Een 96-jarige... Advocaat kroongetuige Nabil B. doodgeschoten in Amsterdam. Hij werd rond 7:40 op de Imsterrade beschoten door een jonge man. De verdachte vluchtte te voet. RTL Nieuws heeft het volgende. Ik zag hulpdiensten, lawaai, het helikopter. Toen gingen we ons afvragen van wat is er aan de hand. En toen hoorden we van buren van er is iemand neergeschoten hierachter. Dus ja, toen zijn we gaan kijken en toen was eigenlijk al de man onder de laken. Vanochtend, ik zat in huis en we hoorden ineens 3 korte schoten. Ik dacht, wat is hier aan de hand? Ik had niet direct door dat het echt een schietincident was. We schrokken ervan. Uiteindelijk hebben we niet gekeken wat er is gebeurd. Die vrouw zei van, ik hoorde wel iets schreeuwen, die man schreeuwen en ze hoorden een knal. Dus ik heb eigenlijk op het nieuws gekeken en dan zag ik dat het een advocaat was of zo, of een kroongetuige of zo, die omgelegd is. Nou, dit is verschrikkelijk om dat te horen. De eerste gedachten gaan naar de nabestaanden natuurlijk uit. Dit moet je niet willen en kunnen meemaken. En meer algemeen is het natuurlijk een aanval op de rechtsstaat. En advocaten, maar ik denk heel Nederland is verschrikkelijk geschokt dat het in ons land kan gebeuren. Wat voor dag heb jij dan nu? Ja, het is best wel een raar gevoel eigenlijk, ja zeker. Ja. Dus, dat zei ik net ook, er ligt daar toch wel iemand, het is best wel koud, weet je wel. Het idee dat daar zo iemand zo neergeschoten is, dat vind ik wel erg, hoor. Zo heftig en zo vlakbij, achter je huis, achter in de straat. Dan zou je nooit verwachten dat het zo bij jou dichtbij gebeurt. Het is misschien wel een signaal dat diegenen die zich met deze werkzaamheden bezighouden, advocaten, dat die toch extra bescherming verdienen. Ja, nu komt het bericht naar buiten dat deze meneer niet beschermd werd. Was dat nodig geweest? Ja, achteraf is natuurlijk iedereen wijs.
Ik ken het dossier niet, ik ken hem wel. Een geweldige advocaat, een geweldige strafpleiter. Eigenlijk mijn buurman, want ik zit hier een straat verder. En dus ik durf daar niets over te zeggen zonder dat ik het dossier ken. Op de Imstenrade in Amsterdam is woensdagochtend advocaat Dirk Wiersum doodgeschoten. Wiersum was de advocaat van Nabil B., kroongetuige in het liquidatieproces rondom topcrimineel Ridouan Taghi. De schutter is te voet gevlucht. Volgens de politie gaat het om een man tussen de 16 en 20 jaar. Nou, dat het een onvoorstelbare schok is. Het is een persoonlijk drama, dat in de eerste plaats. Hij laat een gezin achter. Maar het is ook een schok voor onze samenleving. Omdat het slachtoffer zijn beroep uitoefende. En dat is een heel belangrijk beroep in onze rechtsstaat. En dat moet hij veilig kunnen doen. En deze moord is een schok. Werd hij beveiligd, weet u dat? Er wordt denk ik op dit moment allerlei onderzoeken gestart en gedaan. Daar ga ik me nog niet over uitleggen. Heeft u het idee dat u het nog in de hand heeft? Onze lokale samenleving, ja, we hebben het idee dat we het in de hand hebben, maar dit is wel een gruwelijk incident. Het lijkt me niet goed om er meteen heel algemene conclusies aan te verbinden. Wat zou er wel moeten gebeuren op dit moment volgens u? Het onderzoek moet plaatsvinden naar de achtergronden en naar de dader. En daarna nemen we beslissingen. Komt er een extra beveiliging voor de andere advocaten die Nabil bijstaan? Ook dat wordt op dit moment overlegd. Daar kan ik nu nog geen uitspraak over doen. Ik ben hier op dit moment vooral om aan de buurt te laten zien dat wij meeleven. En dat wij, net als zij, het een verschrikkelijke schok vinden. Wat gebeurt er voor de buurt? Ja, zeer verontrustende berichten. Het is zo dat natuurlijk de politie en het Openbaar Ministerie volop bezig zijn met dit te onderzoeken. Vert Grappenhuis had ik net aan de lijn, die zal zijn aanwezigheid bij een deel van het debat ook schrappen. Die is nu op het ministerie om ook zelf zich op de hoogte te stellen van wat er gebeurd is. En zodra er iets naar buiten kan worden gebracht, zal dat gebeuren. Ik moet nu de zaal in. Ik laat het erbij. Ja, u bent de buurman van het slachtoffer. Ja, mijn kids die fietsen altijd met hun dochter naar school. En om 7:15 was hij er nog niet. Dus toen zei ik van nou, ga hem maar even ophalen. En toen bleek dus dat... Toen kwam ze niet. En toen zei ze van ze mag niet weg, want er is allemaal politie. Dus toen zijn zij naar school gefietst. En toen hoorde ik van de buurman die daarnaast woont dat hij is geliquideerd. Dat hij is doodgeschoten en dat hij daar op straat ligt. Dus verschrikkelijk. Dat is toch niet normaal dit, man. Wat heeft die man er nou mee te maken? Ik bedoel, 2 jonge kinderen. Echt verschrikkelijk. Ik zag hem op de tennis. Ze tennissen met mijn zoontje samen. Dus hun zoon met mijn zoon. Ja. Echt verschrikkelijk. Ja, zeker. Dat is niet normaal dit. Ook voor de kinderen denk ik wel erg. Ja, dus ik heb de school gebeld en die zeiden van kom ze maar ophalen. Want we hebben liever dat jullie het de kids vertellen. Want dan weet je ook hoe zij kunnen reageren. Ja, dat is niet normaal dit. Vandaag hangt bij de gerechtsgebouwen te Aruba, Curaçao en Sint Maarten net als in Nederland de vlag half stok. Het Hof heeft hiermee gehoor aan de oproep van de advocatuur in Nederland om de woensdag jongsleden in Amsterdam doodgeschoten advocaat en rechtplaatsvervanger Dirk Wiersum te herdenken. De brute aanslag heeft ook binnen de organisaties van het Gemeenschappelijke Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Saba en Bonaire, Sint Eustatius een diepe indruk gemaakt. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.